kwam nieuwe informatie naar buiten over de verdachte van het dodelijk ongeluk bij Terholen. De brandweer van Cadzand laat de post niet zomaar sluiten. En er gebeurde meer deze week in Zeeland. De oude raad van het Lodewijk College in Terneuzen wil snel duidelijkheid over de aangekondigde bezuinigingen. Eerder dit jaar werd bekend dat de komende tijd 50 banen verdwijnen bij de school die 2100 leerlingen heeft. Er gaan allerlei verhalen rond en de oude raad heeft de directie gevraagd om duidelijkheid, maar krijgt 0 op het request. De zomervakantie is in volle gang en ook op het Lodewijk College in Terneuzen lijkt het rustig. Al is dat achter de schermen niet het geval. Want hoe het na de zomer verder gaat met de bezuinigingen op de school is voor de oude raad onduidelijk. Wat gaat er gebeuren met onze kinderen? Wat gaat er gebeuren met de school? Hoe zit het eventueel met de leerkrachten? Er waren eigenlijk een hoop vragen die tot op heden niet zijn beantwoord. De directie van het Lodewijk College heeft zich eerder dit jaar ziek gemeld. En daarom is er een waarnemend directeur die de taken nu op zich neemt. Maar sindsdien zijn aantreden verloopt het contact met hem stroef. Niet, heel kort gezegd. Daarvoor hadden we als oude raad echt een heel goed contact, zowel formeel als informeel, met de directie. Over de bezuinigingen, over de toekomst van onze kinderen, over de school, over de nieuwbouw, over de visie. En dat is op dit moment nog niet aan de orde. Dus we hopen dat de nieuwe directeur alsnog bij ons langskomt. De oude raad merkt dat er bij de ouders veel onrust en vragen zijn. Er gaan ook roddels rond en de voorzitter wil dan ook snel concrete antwoorden. Kijk, en natuurlijk onrust en roddel en allerlei geruchten, dat gaat natuurlijk altijd samen. Maar het feit dat er onrust is, zegt denk ik al genoeg. En zou ook de school moeten oppakken van, wij moeten met de ouders communiceren. En dat je misschien nog niet alles kunt vertellen of nog niet alles weet, is prima. Maar zeg het dan en betrek ons als ouders erbij. En voorkom op die manier eigenlijk allerlei broodjes afverhalen. Daar is niemand erbij gebaat. We zitten nu midden in de zomervakantie. Wat verwacht u na de zomervakantie? Ik hoop dat we duidelijkheid krijgen waar de school naartoe wil. Welke keuzes er gemaakt gaan worden, wat onze ruimte is en waar we over mee mogen praten. Zowel als ouderraad, maar ook als ouders. En ook vooral wat gaat het betekenen voor onze kinderen, voor nu en ook voor in de toekomst. Want dat de keuzes gemaakt moeten worden is wat duidelijk, alleen welke. En ook heel erg benieuwd hoe de nieuwe directeur daarin zit. De waarnemend directeur laat weten na de zomervakantie contact op te nemen met de oude raad. De kurk kan er nog lang niet af, maar wijnboeren in Zeeland hebben alvast reden om voorzichtig te proosten. De aankomende oogst ziet er namelijk bijzonder goed uit. We hebben soms nog wat nabloei, die halen we er nog wel af hoor, maar zo klein begint het dus. Veel zon, weinig regen en trossen die er goed bij hangen. Voor Zeeuwse wijnboeren ziet het er naar uit dat het een mooi wijnjaar gaat worden. Ja, vorig jaar was mooi. Ik denk dat we daar in de buurt gaan komen. Zowel kwaliteit als kwantiteit. Ja, toch wel. De zomers in Zeeland worden steeds heter en droger. En voor de meeste planten en bomen is dat niet fijn, behalve voor de druiven. Als mens vind ik dat natuurlijk dat stukje klimaatverandering is natuurlijk niet fraai. Maar ja, voor het vak waar ik in zit, het helpt wel. Dus dat het droger wordt, dat het warmer wordt, dan krijgen we die druiven wel beter rijp. Ja. Dus laten de druiven dan indicatief zijn voor dat het klimaat echt verandert. Maar ook die hitte heeft een keerzijde. En we hebben ook een hartstikke felle zon, dus af en toe hebben we ook wat zonverbranding. Nou zorgen we ervoor dat we niet te veel bladeren weghalen, maar af en toe is die zon zo fel hier, zeker ook in het Zeeuwse, waardoor je toch nog af en toe wat zonverbranding hebt. Boer Bruno hoopt dat de wijngoden hem de komende tijd goed gezind zijn. En nou nu nog even hopen dat het tot en met september zo mooi blijft. Niet misschien voor de reguliere landbouw, maar voor ons is het bijzonder mooi. De 20-jarige man die wordt verdacht van het veroorzaken van het dodelijke ongeluk bij Terholen vorige maand blijft langer vastzitten. Dat heeft de rechtbank dinsdag besloten. De man uit de gemeente Hulst zit sinds het ongeluk op 11 juli vast. Bij het ongeluk kwamen 3 leerlingen en de directeur van basisschool De Warande uit Axel om het leven. Uit de motivering van de rechtbank om de man in de cel te houden kwam nieuwe informatie naar buiten over de verdachte. Hij reed in de week voorafgaand aan het ongeluk 17 keer te hard. Op de dag van het ongeluk ook nog eens 3 keer. Hij filmde zichzelf en zijn snelheidsmeter terwijl hij zo hard reed. Bovendien was zijn stuurbekrachtiging kapot en dat wist hij. De nabestaanden van de slachtoffers hebben vol ongeloof en afschuw gereageerd op dit nieuws. Ze zeggen, dit heeft niets meer met een ongeval te maken. Dit was een actie van iemand die speelt met levens. Hun verdriet is alleen maar groter geworden hierdoor, staat in een schriftelijke verklaring. Hoesten,
Hoofdpijn en misselijkheid. In het hele land duiken mensen op met dit soort klachten omdat hun huis is geïsoleerd met het giftige en kankerverwekkende UF-schuim. In Zeeland blijft het vooralsnog stil, maar de boosdoener zit wel degelijk tussen de muren. Zeker 2000 Zeeuwse woningen zijn geïsoleerd met UF-schuim en waarschijnlijk veel meer. Begin dit jaar trekt de GGD aan de bel. Het isolatiemateriaal UF-schuim stoot een gas uit dat op de lijst van zeer zorgwekkende stoffen staat. Formaldehydegas. UF-schuim is goedkoop isolatiemateriaal en wordt voornamelijk tussen de muren gespoten. Na het aanbrengen hardt dit uit. Maar dan komt er ook formaldehydegas vrij. En op een gegeven moment stopt dat wel, maar als het niet goed wordt aangebracht, kan dit schuim gas blijven lekken. UF-schuim is een prikkelende stof die vooral werkt op de bovenste luchtwegen, dus prikkeling van de ogen, maar ook op longen kan het eventueel dus irritatie geven. Langdurig lange hoge blootstelling aan hoge concentraties, dan kan het ook tot kanker leiden. Het is zeker ook een kankerverwekkende stof. UF-schuim komt begin dit jaar in opspraak. Overal in het land verschijnen berichten over zieke mensen. Ook in Zeeland zijn een paar mensen bezorgd. 26 meldingen hebben we ongeveer gehad. En hoeveel van die 26 dachten jullie te kunnen koppelen aan UF-schuim? 1 of 2. De vraag is hoeveel mensen daadwerkelijk ziek worden van het schuim. Want het zit wel degelijk tussen de muren van duizenden huizen. Tijdens een rondgang bij woningcorporaties komen we erachter dat maar een klein deel weet welk van hun huizen zijn geïsoleerd met UF-schuim. Bij Zeeuwland zijn dat 200 huizen en bij Woongoed Zeeuws-Vlaanderen zijn dat 2000 huizen. Maar wat opvalt is dat het overgrote deel van de woningcorporaties helemaal niet laat uitzoeken waar het UF-schuim zit. Corporaties als Klavis, Stadlander en Woongoed Middelburg doen geen inventarisatie. En dat is een probleem, zegt werknemersvakbond FNV. Zij maken zich zorgen. Werknemers in de bouw en bewoners weten nu niet waar ze aan toe zijn. Ja, je moet het zo zien, als werknemers moeten werken, dan is de werkgever verplicht voor veilige en gezonde werkomstandigheden. En dat betekent dus ook dat de werkgever in kaart moet brengen aan welke stoffen werknemers kunnen worden blootgesteld. Iemand die bijvoorbeeld met een boormachine in een muur boort, kan nu onverwachts in aanraking komen met UF-schuim. En dat is heel zorgelijk. Het gaat hier om een kankerverwekkende stof, formaldehyde. En dat betekent ook dat werkgevers in kaart moeten brengen wat er aan de hand is, waar het schuim zit en welke maatregelen er nodig zijn om het schuim op een veilige manier te verwijderen. Werk aan de winkel dus, zegt het FNV. De conclusie is nu dat tenminste 2000 woningen zijn geïsoleerd met UF-schuim. Maar waarschijnlijk nog veel meer. Bij een grote brand in Aardenburg is dinsdag een paardenstal volledig verwoest. De brand brak rond 6 uur 's ochtends uit en er kwam veel rook bij vrij, die tot in de verre omtrek was te zien. Toen de brandweer met meerdere eenheden ter plekke kwam, was er alleen nog veel rook te zien. Maar al snel bleek dat de stal niet meer te redden was. Ja, we troffen hier, zoals je kunt zien, een stal aan die in brand stond. De brand had zich ontwikkeld in het isolatiemateriaal van de dakbedekking. Dat was voor ons moeilijk bij te komen. Ja, zoals je kunt zien, het pand is volledig afgebrand helaas. De brandweer moest bij aankomst dringend op zoek naar water om de woning naast de stal te kunnen behouden. Het probleem was hier ook om voldoende bluswater binnen een bepaalde tijd te krijgen. Dus pas als wij voldoende bluswater hadden, konden we ook echt gaan blussen. Het water was net op tijd opgebouwd toen dat brand echt uitslaan werd, waardoor we de woning hebben kunnen behouden. Gelukkig waren de bewoners op tijd gewaarschuwd en konden ze de paarden nog veilig naar buiten brengen. De brandweer van Katzand heeft een kort geding aangespannen tegen de veiligheidsregio Zeeland. De vrijwillige brandweerlieden zijn het niet eens met het besluit dat de kazerne dicht moet. Maar volgens de veiligheidsregio zijn er te weinig vrijwilligers om de post open te houden. Naast de brandweerlieden zelf reageren ook inwoners, ondernemers en de dorpsraad kritisch op het besluit. Er is inmiddels ook een inzamelingsactie gestart om de rechtszaak te bekostigen. De 61-jarige man uit Nieuwerkerk, die wordt verdacht van het veroorzaken van een dodelijk ongeval half juli bij Nieuwerkerk, was op het moment van de aanrijding met de scooterrijder onder invloed en hij had geen geldig rijbewijs.
Toch mag hij zijn strafzaak in vrijheid afwachten. Volgens de rechtbank weegt het persoonlijk belang van de verdachte zwaar, omdat hij een eigen landbouwbedrijf heeft. Een 38-jarige man uit de gemeente Terneuzen is door de rechtbank vrijgesproken van het mishandelen van zijn pasgeboren zoontje. De baby had onder meer een gebroken beentje, een gebroken rib en blauwe plekken op allerlei plaatsen. Maar volgens de rechtbank kan niet uitgesloten worden dat het letsel veroorzaakt is door ongelukjes of een zware bevalling. De man zelf zegt onhandig te zijn geweest. Vlissingen kan de eigenaar van het monumentale arsenaal dwingen om het pand op te knappen. Het arsenaal staat al 5 jaar te verloederen en de gemeente zegt hiertegen weinig te kunnen doen. Maar een uitspraak van de Raad van State van vorig jaar geeft gemeenten meer mogelijkheden om in te grijpen. In het uiterste geval kan Vlissingen het pand zelf laten opknappen en de eigenaar ervoor laten betalen. Het arsenaalgebied in Vlissingen ligt er al jaren verloederd bij. Het Piratenpark en het zeeaquarium zijn al 5 jaar verdwenen en plannen om een hotel in het historische arsenaalgebouw te maken liep op niets uit. Een enkeling probeert nog te ondernemen in het gebied, maar dat valt niet mee. De omgevingsfactoren die zorgen ervoor dat wij het de afgelopen jaren na het stoppen van het arsenaal vooral het erg lastig hebben. Je merkt dat we gewoon niet meer in de doorloop zitten, wat vroeger wel zo was. Dus vooral de toerist, de dagjesmens, die weten ons niet meer te vinden. De gemeente Vlissingen zegt weinig te kunnen doen, omdat de eigenaar van het arsenaalgebouw en het theater ernaast niets onderneemt. We zijn regelmatig in gesprek met de ondernemer. We proberen ze ook wel aan te sporen, maar uiteindelijk is het de ondernemer zelf die erover gaat. Maar is de gemeente Vlissingen niet veel te passief? Kan ze echt niets anders doen dan lijdzaam afwachten? We vroegen het aan een gespecialiseerde advocaat in Den Haag. Wat ik mis is een onderzoek naar de staat van het onderhoud. Als het Rijksmonument niet goed wordt onderhouden, dan kan de gemeente daartegen handhavend optreden. Want een eigenaar is verplicht om een Rijksmonument goed te onderhouden, zodat het in stand blijft. Advocaat Coline Norde kwam op voor de belangen van de gemeente Wassenaar. Daar stond dit historische pand, Huize Ivike, jaren te verkrotten. De gemeente knapte het op voor 1 miljoen euro. Die kosten werden verhaald op de eigenaar die niets aan het pand deed. Na lang procederen gaf de Raad van State de gemeente Wassenaar vorig jaar gelijk. Die uitspraak geeft Vlissingen de mogelijkheid om het arsenaalgebouw zelf op te knappen en de eigenaar te laten betalen. Dat kan, wel moet de gemeente altijd de eigenaar eerst de mogelijkheid bieden om zelf maatregelen te treffen, zodat de instandhouding van het Rijksmonument niet meer in gevaar is. Als de eigenaar dat niet doet binnen de door de gemeente gegeven termijn, dan kan de gemeente dat eventueel zelf doen en dan vervolgens de kosten op de eigenaar verhalen. En dat kan met deze uitspraak van de Raad van State in de hand? Zeker. 50PLUS heeft raadsvragen gesteld over de kwestie. Die wil dat het dagelijks gemeentebestuur snel actie onderneemt. De voorzitter van de Partij voor Zeeland, Marien Weststraten, is jarenlang ook fractiemedewerker geweest van zijn partij en kreeg daarvoor een vergoeding. Dat blijkt uit onderzoek van Omroep Zeeland. Volgens de regels mocht dat, maar het deed wel menig wenkbrauw fronsen. Hij was partijvoorzitter en tegelijkertijd fractiemedewerker van zijn Partij voor Zeeland. Met andere woorden, hij is de baas en was tegelijkertijd in dienst van zijn werknemers. En die combinatie trekken de Provinciale Staten in twijfel, met voorzitter Hugo de Jonge voorop. Partijvoorzitter zijn en tegelijkertijd fractiemedewerker zijn op de payroll, dat is niet de bedoeling. In 2023 en 2024 kreeg Weststraten een vergoeding van €1100 per maand. Een bedrag dat vergelijkbaar is met het loon van andere fractiemedewerkers. En let op, zijn dubbele rol was compleet volgens de regels. Maar critici vragen zich af of het moreel gezien wenselijk is. In dit geval, de voorzitter van de partij is ook degene die mede verantwoordelijk is voor het samenstellen van de kieslijst. En tegelijkertijd werkt hij dus ook voor de statenleden. Dus dat betekent dat hij verantwoording aflegt aan de mensen die hij straks wel of niet hoog op de kieslijst moet gaan zetten. Ja, dat vind ik wel ingewikkeld. Politiek deskundige Bel vraagt zich af in hoeverre discussie mogelijk is binnen de partij. Wat ook kan, is dat je als statenlid voorzichtiger wordt. Omdat je alleen maar weet dat die fractiemedewerker gaat over jouw politieke toekomst.
En het klinkt misschien wat ingewikkeld allemaal, maar puntje bij paaltje heeft de provincie deze mening. We zien toch soms dat belangen wel degelijk verstrengeld kunnen raken als in het politiek bestuur mensen te veel petten op hebben. Dus, om te voorkomen dat iemand hetzelfde idee heeft als Weststraten, stemmen de Provinciale Staten voor het aanscherpen van de regels. Waar het voorheen nog mocht, is het nu verboden. Die regel hebben we aangepast per 1 januari en dat kan dus ook niet meer. Weststraten heeft zijn functie als fractiemedewerker al voor het aanscherpen van de regels naast zich neergelegd. Uiteraard hebben we hem om een reactie gevraagd, maar hij wilde niet inhoudelijk reageren. De ondernemingsraad van Dow heeft ingestemd met het sociaal plan dat het bedrijf heeft opgesteld. In Nederland verdwijnen 600 banen, de meeste bij de hoofdvestiging in Terneuzen. Daar vinden vanaf 10 augustus de eerste gesprekken plaats met werknemers van wie de functie vervalt. De verwachting is dat er maar voor een klein deel van hen ander werk binnen Dow gevonden kan worden. De meeste zullen worden ontslagen. En daarmee zijn we aan het einde van de week en bent u weer helemaal op de hoogte. Fijne avond.